Even testen is dit. Ja, die. Kijk, dat moet toch verder maken? Wat dan? Wil ik de strik nog pakken? Ja, dat zou ik kunnen doen. Ga je ook het? Hey, en dan stel ik nog eens bezig hoor. Hier? Dan ga je het erin. Sorry, passie? Hey, we met. Oh. Wat? Ja. Hallo. Zo? Nou, als het maar heen moet. Ja, van die idee, die heeft ik het op. Hey, eet je dat dan? Ik heb het al als. Want er zal wel wat zitten, toch? Ja, we hebben wel rood. Ik heb het al. Een balken? Senna. Ik ben niet slechter. Ja, wel. Beide. Hey, hou eens op. Rijn, wat ben je neer? Nee, raak. Jongen. Dat is de plan. Ik doe mijn boom. Dit is eigenlijk klaar, hè? Ja, dan moet het erin hier. Ga je er even op? Ja. Stel het naast. Oh, braaf. Is me net eng, hè? Oké. Mag dat? Ja? 1, 2. Misschien.
mal. Eigenlijk mal. Oh, ga jij bij? Ja, kom. Ik ben net in kerst. Kom, papzak. Dat is het dekje in dat is het vestiaire. Als je van die Van de buurt. dat er in de sterboot. Wat voor ding? Dat er in de sterboot. Serieus? Oh, die. Lekker dan. Dat is even die lachen. Eefje. Die doen. Deze moet er niet aan. Was het hem? Oh ja, dat is goed. Maak van een fietsband. Knap. Wat is dat met Doe maar. Ga daar maar. Oké, Uniek, ik ben er al. Wat zijn de cadeautjes, kerstman? Ho, ho, ho. Cadeautjes van, ja. Wat Waar is Barney eigenlijk? Wat doe ik mezelf aan? Cadeautjes. Barney, Senna. Poes? Ja, vind je niet zo leuk? Was dit cadeautje Poes? Ja, Poes. Ja, die. Is leuk. Nog een dingetje. Als we nu al komen. Oh, cutie. Cutie pie. Oh, wat is er, jongen? Nee, wat is er? Kijk. Oh, shit. Mama. Goedje. Kom maar Senna? Nee. Kom maar even zitten. Zo, die. Goed zo. Is dit een pootje? Ja. Oh, Jutsie. Dit is de hond, hè? Dit is van Poes. Van Barbie. Dit is van Barbie, jongen. Zit. Zit.